أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Naar Syrië. Het lag op een afstand van ongeveer 400 kilometer van Medina. Toen de Joodse gemeenschap van Tema kennis nam van de omstandigheden in Khyber, Fadak en de vallei van Qura, stuurde zij in plaats van enige vorm van oppositie tegen de moslims te creëren, persoonlijk mannen vooruit en zochten naar vrede. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam accepteerde dit en stond hen toe om in hun gebied te blijven met al hun voorzieningen. Bij deze gelegenheid is ook een incident vastgelegd waarbij het Fajr-gebed later dan het voorgeschreven tijdstip werd verricht. Hazrat Abu Huraira vertelt dat, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam terugkeerde van de slag bij Khyber, hij de hele nacht liep en toen hij moe werd, zette hij zijn kamp op nabij Medina en zei tegen Bilal: waak vanavond over de gebedstijd voor ons. Dat wil zeggen, ze wakker maken op het tijdstip van het gebed. Hazrat Bilal verrichtte zoveel mogelijk vrijwillige gebeden als hij kon tijdens de nacht om zichzelf wakker te houden, terwijl de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen in slaap vielen. Toen de tijd voor Fajr naderde, richtte Hazrat Bilal zich in de richting waar het zonlicht opkomt en leunde tegen zijn kameel aan. Echter ook hij viel in slaap terwijl hij tegen zijn kameel aanleunde. En zo werd nog de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam wakker, nog Bilal, nog een van zijn metgezellen, totdat de zonnestralen op hen schenen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was de eerste die wakker werd onder hen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd ongerust en zei: O Bilal. Hazrat Bilal antwoordde: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, mogen mijn ouders voor u opgeofferd worden. Hetzelfde wezen dat jouw ziel ervan weerhield wakker te worden, heeft ook mijn ziel ervan weerhouden wakker te worden. Hierop gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bevel om vandaar te vertrekken. Ze legden dus een korte afstand af op hun rijdieren. Vervolgens verrichtte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de wassing. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam reisde een korte afstand, zette daar een kamp op, verrichtte daar de wassing en gaf Bilal opdracht om de ikamah uit te roepen. Hierna leidde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het ochtendgebed. Hij leidde het gebed niet op de plaats waar hij eerder zijn kamp had opgeslagen. In plaats daarvan reisde hij een korte afstand en leidde het gezamenlijke gebed. Na het gebed zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: degene die vergeet het gebed te verrichten, dient het te verrichten zodra hij het zich herinnert, want Allah de Almachtige heeft gezegd dat het gebed ter nagedachtenis aan hem moet worden verricht. Hier moet ook duidelijk gemaakt worden dat het incident waarbij het Fajr-gebed later werd verricht dan de voorgeschreven tijd is overgeleverd in verband met verschillende expedities.
Sommigen vertellen het in verband met de slag bij Taboek en sommigen met de gelegenheid van het verdrag van Hudaybiyah. Het is mogelijk dat de verteller zich vergist heeft en het in verband met een andere veldslag noemde. En het is mogelijk dat dit incident meer dan eens heeft plaatsgevonden. Hoe dan ook, Allah weet het beste. बाद ने हुदैबिया के मौके पर बयान किया है। Op de terugweg naar Medina waren de metgezellen luid de takbir aan het reciteren. Met betrekking hiertoe vertelde Hazrat Abu Musa Ash'ari, terwijl ze van Medina terugkeerden, de mensen een vallei ingingen en luid Allahs grootheid begonnen te proclameren. Allah is de grootste, Allah is de grootste, er is geen God dan Allah. बुलंद आवाज से तकबीर कह रहे थे। Hierop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen hen: praat zachter. Jullie roepen niet iemand die doof of afwezig is. Allah is de alhorende en de aanwezige. Spreek daarom met gematigde stemmen. Jullie roepen hem aan, die aandachtig luistert, die heel dichtbij is en die met jullie is. ये कहा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आवाज को धीमा रखो, तुम किसी बहरे को नहीं बुला रहे और ना गैर हाजिर को। De verteller zegt: ik reed achter de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en hij hoorde mij zeggen: La hawla wa la quwwata illa billah. Er is geen macht en geen kracht behalve bij Allah. और वो तुम्हारे साथ है। Toen ik dit zei, hoorde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam mijn stem en zei tegen mij: O Abdullah bin Qais. Ik antwoordde: ik ben aanwezig, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam. और मैं कह रहा था De echte naam van Abu Musa Ash'ari was Abdullah bin Qais. Hij zei: ik ben aanwezig, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: zal ik je niet een uitspraak vertellen die je kunt reciteren en die tot de schatten van het paradijs behoort? Ik antwoordde: natuurlijk, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam. Mogen mijn ouders voor jou worden opgeofferd? Vertel het me alstublieft. तो मैंने अर्ज किया कि मैं हाजिर हूँ या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: La hawla wa la quwwata illa billah. Het betekent dat de mens geen macht heeft om het kwaad te vermijden, noch enige kracht om het goede te doen, behalve met de hulp van Allah. मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हों, ज़रूर बताएं। आपने फरमाया Op deze manier vestigde hij mijn aandacht hierop en zei: jij reciteerde deze woorden en dit zijn zeer verheven woorden. Het brengt een mens dichter bij Allah de Almachtige. इसने की ताकत है इंसान में और ना नेकी करने की कुव्वत। Hoe dan ook, de reis naar Medina werd voortgezet. Het moslimleger dat in Muharram 7 Hijra uit Medina vertrok, keerde nu terug tijdens de laatste dagen van de maand Safar, of aan het begin van Rabiul Awwal, en oogste volop de zegeningen en overwinningen van God. बहरहाल मदीने की सफर तरफ सफर Er bestaat enige meningsverschil over hoe lang de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in Khaybar verbleef. Hazrat ibn Abbas vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 6 maanden in Khaybar verbleef. Gedurende die tijd combineerde hij 2 gebeden. In andere overleveringen wordt gezegd dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam daar 40 dagen verbleef. De meeste overleveringen geven een korter verblijf aan. अब्बास बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबर में 6 माह क़याम फरमाया। De overwinning bij Khaybar had vele positieve gevolgen voor de moslims. Een belangrijk resultaat was dat veel van de Arabische stammen in de omgeving, die in het geheim samenzweringen smeerden tegen de islam en de moslims, bang werden. बाबतें मिलती हैं। फतह खैबर के Sommigen van hen boden vrede aan en anderen zagen wijsheid in het beloven van gehoorzaamheid. En op deze manier nam de politieke status van de moslims toe. Een ander resultaat van de overwinning bij Khaybar was dat de macht van de Joden op het Arabisch Schiereiland praktisch voorbij was. वो खौफजदा हो गए और कुछ ने तो सुलह De Joden van Medina en van Khaybar werden lange tijd gezien als een symbool van economische en militaire kracht in de regio. En zij waren zo vastberaden in hun haat en vijandigheid tegenover de islam फतह खैबर का एक नतीजा ये निकला कि ज़ीरा अरब में यहूद की ताकत तकरीबन ख़त्म होकर रह गई। dat zij bijna elke grote aanval tegen de moslims steunde. De derde grote impact had betrekking op de economische situatie van de moslims in Medina. Hazrat Aisha, Hazrat Abdullah bin Umar en andere metgezellen hebben overgeleverd dat ze pas na de overwinning bij Khaybar genoeg te eten kregen. लोगों के हर बड़ी जारहियत में दुश्मन को इनकी पुष्ट पनाही हासिल होती।
Hiervoor konden ze niet eens voldoende eten. Na Khaybar hadden de moslims voldoende voedsel en voorraden, dat zij al het land en aandelen teruggaven aan hun Ansar-broeders, die eerder aan hun Muhajir-broeders waren geschonken, toen zij in armoede en ontberingen van Mekka waren gemigreerd. Er is een zeer interessante overlevering hierover van Hazrat Anas, खैबर के बाद मुसलमानों के पास खाने पीने का die alle details bevat. कि अब उन्होंने अपने अंसार भाइयों को वो सारी जायदादें और हिस्से वापस लौटा दिए जो उन्होंने अपने महाजिर Hij vertelt dat toen de Muhajirin in Medina aankwamen vanuit Mekka ze niets hadden. De Ansar van Medina waren mensen die in de landbouw en veeteelt werkten. En zij besloten om ieder jaar de helft van hun landbouwopbrengst aan de Muhajirin te geven. De moeder van Hazrat Anas bood haar gezonde dadelboom aan, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die het vervolgens doorgaf aan Hazrat Ayman. Hij hield het niet voor zichzelf, maar gaf het aan haar. तो अंसार ने इस तरह तकसीम की कि वो हर साल अपनी पैदावार का निस्फ Dus nu, na hun terugkeer uit Khaybar, de Muhajirin alles hadden teruggegeven aan hun Ansar-broeders, gaf de heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam, ook de dadelpalm terug aan de moeder van Hazrat Anas. Hazrat Anas legde uit dat toen ik Hazrat Ayman informeerde dat we deze boom terug hebben gekregen, zei ze: ik kan het op geen enkele manier teruggeven, want het werd mij gegeven door de boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam. Misschien vanwege haar enorme liefde voor hem, of hoezeer zij een geschenk koesterde dat haar door de heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam, was gegeven. Wat de reden ook was, ze weigerde het terug te geven. Toen Hazrat Anas de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hierover informeerde, zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen Hazrat Ayman dat zij de boom terug moest geven en dat hij haar in ruil daarvoor andere bomen zou geven. Maar ze bleef weigeren en zei: u heeft dit mij in de vroege dagen gegeven en het is werkelijk een zegen. Pas toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar 10 keer zoveel vruchtdragende bomen aanbood in ruil, stemde ze in. कि उम्मे ऐमन तुम ये दरख्त दे दो इसके बदले में इतने इतने दरख्त Er is een expeditie vastgelegd in de geschiedenis die bekend staat als de expeditie van Zaturika. Het staat ook bekend als de expeditie van Maharib, Banu Saliba en ook Banu Nimar. तब उन्होंने वो दरख्त वापस कर दिया तारीख में एक गज़वे का जिक्र मिलता है Omdat dit de namen waren van de stammen die het initiatief hadden genomen. De expeditie wordt ook Zatul Ajib genoemd, aangezien er tijdens de expeditie vele vreemde en wonderlijke wonderen werden waargenomen. Een andere reden voor de naam is Zaturika, is dat er in die regio een boom of een berg was, genaamd Zaturika. गज़वा ज़ातुल रिक़ा का नाम गज़वा ज़ातुल आजीब भी रखा गया है क्योंकि इस Nog een reden waarom het Zaturika wordt genoemd, wordt overgeleverd door Hazrat Abu Musa Ash'ari, die uitlegt dat de metgezellen sterk beperkt waren in hun vervoermiddelen. ये बयान की जाती है कि इस इलाके में एक दरख्त या पहाड़ था Ze waren 6 mensen die om de beurt op 1 dier zouden rijden. Door het lopen op het ruwe terrein raakten de voeten van de metgezellen gewond en ze vervolgden hun reis door oude gescheurde kleding om hun voeten te wikkelen. Zelfs de voeten van Abu Musa Ash'ari raakten gewond tijdens deze expeditie. In feite strekten de verwondingen zich niet alleen uit tot zijn voeten, maar ook tot zijn nagels. Zelfs zijn nagels waren afgerukt. Omdat verbanden Rika worden genoemd, werd deze expeditie bekend als Zaturika. In ieder geval zijn dit de verschillende namen waaronder het bekend is. बड़े पुराने कपड़ों को पाँव पर लपेट लपेट कर चलते थे Op een andere plaats staat vermeld dat het terrein van de regio waar deze expeditie plaatsvond divers van kleur was. Sommigen hebben geschreven dat de paarden verschillende kleuren hadden, terwijl anderen hebben vermeld dat er knopen in de vlaggen werden gemaakt, of de vlaggen zelf werden vastgebonden, vandaar de naam. Anderen hebben aangegeven dat het deze naam kreeg vanwege al deze factoren samen. Een van de namen van deze expeditie is ook de expeditie van Salatul Khawf. मुख्तलिफ रंग के घोड़े थे बाद नहीं लिखा कि इस जंग में झंडों में पट्टियाँ Omdat het gebed dat in een staat van angst wordt verricht tijdens deze expeditie werd verricht. को ज़ातुल रिक़ा कहा गया बाद ने Er bestaat verschil van mening over wanneer deze expeditie precies plaatsvond. Volgens de geschiedenisboeken en Sirah vond deze expeditie plaats in het 4e of 5e jaar na de Hijra. Ibn Hisham, die van Ibn Ishaq overleverde, plaatst het in het 4e jaar van de Hijra en zegt dat het 3 maanden na de expeditie tegen Banu Nazir plaatsvond.
Ibn Sa'd is echter van mening dat het in het 5e jaar plaatsvond, terwijl imam Bukhari, die een sterk getuigenis aanhaalde, deze expeditie toewijst aan het 7e jaar na de hijra, na de verovering van Khaybar. De basis voor deze latere datum ligt in de aanwezigheid van Hazrat Abu Musa Ash'ari tijdens deze expeditie. Aangezien Hazrat Abu Musa Ash'ari de islam pas na de overwinning van Khaybar accepteerde, is het aannemelijker om de expeditie van Zaturika te dateren in het 7e jaar van de hijra. Hazrat Sahibzada Mirza Bashir Ahmed Sahib in het slotgedeelte van Sirat Khatamun Nabiyyin, waarin hij een reeks onderwerpen voor de toekomstige delen heeft opgesomd, had de expeditie van Zaturika gecategoriseerd als een gebeurtenis die plaatsvond na Khaybar in het 7e jaar na de hijra. Een van de redenen voor deze expeditie was dat bepaalde mensen in de regio van Najd af en toe betrokken waren bij diefstal en roof, waardoor de reizigers in moeilijkheden kwamen. Deze mensen zouden niet op één plek gestationeerd blijven en daarom was het erg moeilijk om controle over hen te krijgen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam besloot daarom om actie tegen hen te ondernemen. Een andere reden die voor deze expeditie wordt aangehaald is dat er wordt vermeld dat een man naar Medina kwam met handelsgoederen. Nadat hij zijn goederen aan de mensen van Medina had verkocht, waarschuwde hij de moslims dat de stammen van Banu Anmar en Banu Salba een leger hadden verzameld tegen de moslims, terwijl de moslims zich niet bewust waren van dit gevaar. Na het ontvangen van dit nieuws benoemde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een plaatsvervanger aan om de zaken in Medina te beheren en begon hij met de voorbereidingen voor de reis. Ibn Ishaq heeft opgetekend dat Hazrat Abu Zar Ghafari werd benoemd tot zijn plaatsvervanger, terwijl Ibn Sa'd en Ibn Hisham zeggen dat Hazrat Usman bin Affan deze verantwoordelijkheid kreeg. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam begon vervolgens aan deze reis. In de details van deze expeditie wordt verder vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vergezeld werd door ongeveer 400 metgezellen toen hij Medina verliet. Hoewel andere overleveringen het aantal op 700 of 800 stellen. Ze bereikten de vallei van Shukra, dat op een afstand van 2 dagreizen van Medina ligt. Nadat ze daar een dag hadden gekampeerd, werden verschillende eenheden in verschillende richtingen gestuurd. Tegen de avond waren alle eenheden teruggekeerd en berichten dat ze geen vijandelijke aanwezigheid waren tegengekomen en dat ze hun sporen hadden uitgewist. Daarna ging de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verder met zijn metgezellen totdat ze Nakhl bereikten, gelegen op ongeveer 62 kilometer van Medina. Bij aankomst bij de woningen van de vijandige stammen troffen ze geen mannen, alleen vrouwen bleven achter. Deze vrouwen werden vastgehouden, hoewel sommige historici geen enkele vermelding van arrestaties hebben gemaakt en de Bedouinen, mannen waren, naar de bergtoppen gevlucht en keken van een afstand toe. De mannen vluchtten en de vrouwen bleven achter. Volgens sommigen werden ze gevangen genomen, terwijl anderen van mening zijn dat dit niet het geval was. Maar de meerderheid is van mening dat ze niet gevangen werden genomen. Hazrat Jabir vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam van een plaats genaamd Nakhl naar Zaturika reisde, waar hij het leger van de stam van Ghatfan tegenkwam. Hoewel er geen sprake was van een direct gevecht, bleven beide partijen in nauwe nabijheid van elkaar en verwachten een onmiddellijke aanval van de ander. Destijds bestond de dreiging dat de vijand een aanval zou lanceren en het was toevallig ook de tijd van gebed. Daarom leidde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de Salatul Khawf. Het gebed wordt op een manier aangeboden waarbij de helft van de mensen de eerste helft van het gebed achter de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verricht, waarna zij een stap achteruit doen en de andere helft zich aansluit om de tweede helft van het gebed achter de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te verrichten. Dit gebed wordt ook genoemd in de heilige Koran in Surah An-Nisa, waarin wordt uiteengezet hoe men het gebed moet verrichten in een staat van angst, zodat de vijand niet in staat is een aanval te lanceren. Imam Behki, overleverend van Hazrat Jabir, vermeldt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het zorggebed leidde. De ongelovigen die een plan bedachten om de moslims aan te vallen tijdens het gebed, besloten om te wachten tot het volgende gebed en verklaarden dat moslims dat gebed zelfs dierbaarder beschouwden
dan hun eigen zonen. Hierna kwam Hazrat Jibril om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te informeren over het plan van de vijand, namelijk dat de vijand de aanval heeft uitgesteld tot het volgende gebed. Deze overlevering is vastgelegd in Subul al-Huda, waarin staat dat Hazrat Jibril de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam informeerde over het plan van de vijand en dus verrichtte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de Salatul Khawf tijdens het Asr-gebed. Ibn Sa'd vermeldt dat dit de eerste gelegenheid was waarop de Salatul Khawf werd verricht. De commentator van Sahih al-Bukhari, Allama Badruddin Aini, merkt op dat er een verschil van mening bestaat over de eerste keer dat het bevel betreffende Salatul Khawf werd geopenbaard. De meerderheid van de geleerden is het erover eens dat het gebed voor het eerst werd verricht tijdens de expeditie van Zaturika, hoewel ze verschillen wat betreft het precieze jaar. Sommigen suggereren het 4e, anderen het 5e, 6e of 7e na de hijra. Volgens één opvatting werd het zelfs al beoefend voor de slag bij Badr al-Maut die plaatsvond in Shawwal 4 hijra. Bij deze gelegenheid wordt een incident genoemd van een individu die de metgezellen probeerde aan te vallen. Er wordt vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op een nacht op een plaats kampeerde en ze te maken kregen met extreem sterke winden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg aan zijn metgezellen wie 's nachts de wacht zou houden. Hazrat Abbad bin Bishr en Hazrat Ammar bin Yasir stapten naar voren en stelden zich vrijwillig beschikbaar om de wacht te houden gedurende de nacht. Daarna gingen ze beiden op de top van de vallei zitten. Hazrat Abbad bin Bishr zei tegen Hazrat Ammar bin Yasir: ik zal de eerste helft van de nacht de wacht houden. Jij kunt slapen. Jij kunt de wacht houden in het laatste deel van de nacht en ik zal slapen. Toen viel Hazrat Ammar bin Yasir in slaap en stond Hazrat Abbad bin Bishr op om te bidden. Niettemin wordt vermeld dat hij met zijn gebeden begon. Een man van de vijand zag hem. Hij zag Hazrat Abbad bin Bishr's schaduw op de bergpas en zag beweging. Hij dacht dat iemand van de moslims de wacht hield, denkend dat hij de vijand is. Schoot deze persoon een pijl af die Hazrat Abbad bin Bishr in zijn lichaam trof. Hij was geconcentreerd in zijn gebed. Hij pakte de pijl en gooide deze weg. Hij onderbrak zijn gebed niet, maar ging door met zijn gebed. Hij trok de pijl er gewoon uit en gooide deze weg. De persoon schoot nog een pijl af en ook deze raakte Hazrat Abbad bin Bishr. Hij trok deze ook eruit. Vervolgens vuurde hij een derde pijl af en tegen die tijd had Hazrat Abbad bin Bishr veel bloed verloren. Hij voltooide zijn gebed en maakte vervolgens Hazrat Ammar bin Yasir wakker. Toen deze persoon die de pijlen had afgevuurd zag dat er nog iemand was, rende hij weg. Toen Hazrat Ammar bin Yasir Hazrat Abbad bin Bishr gewond zag, zei hij: waarom heb je mij niet eerder wakker gemaakt? Hij antwoordde: ik begon Surah al-Kahf te reciteren in mijn gebeden en ik wilde de recitatie niet inkorten. Ze hadden een buitengewone band met Allah de Almachtige, hun loyaliteit en oprechtheid evenals hun ijver voor hun gebeden. Hij maakte zich er geen zorgen over dat hij gewond was. In sommige overleveringen wordt vermeld dat Hazrat Ammar bin Yasir ook gewond raakte door een pijl. Niettemin keerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam na een expeditie van 15 dagen terug naar Medina. Hij stuurde Ju'al bin Suraka naar Medina om hun het goede nieuws te brengen dat het moslimleger veilig was teruggekeerd. Hazrat Jabir bin Abdullah vertelt: toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Sarar bereikte, die zich op een afstand van 3 mijl van Medina bevindt, gaf hij opdracht om een aantal kamelen te slachten en hij bleef daar de hele dag samen met de moslims. Toen de nacht viel,
kwam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Medina binnen en we waren bij hem. Er wordt ook melding gemaakt van bepaalde wonderen die plaatsvonden. En zoals eerder vermeld, staat deze expeditie ook bekend als de expeditie van wonderen. Er is een bekend incident waarbij een tegenstander zijn zwaard trok tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Jabir bin Abdullah vertelt तो मदीने में दाखिल हुए और हम भी आपके साथ dat hij ooit de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vergezelde op een expeditie naar Najd. Tijdens de reis stopten ze 's middags bij een vallei die dicht begroeid was met doornige struiken. Tegen de tijd dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een kamp opzette onder een acaciaboom om beschutting te zoeken, was het al middag en de metgezellen verspreidden zich op zoek naar schaduw. Onder de verspreide bomen, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hing zijn zwaard op. Hazrat Jabir vertelt dat ze al snel in slaap vielen, maar na een korte tijd werden ze wakker door de stem van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam die hen riep. Toen ze naar hem toe gingen, zagen ze dat er een Bedouin naast hem zat. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: deze man greep mijn zwaard terwijl ik sliep. Toen ik wakker werd, lag het ontmanteld in zijn hand. Hij zei tegen mij: wie zal jou nu tegen mij beschermen? Ik antwoordde: Allah. Toen de man dit hoorde, stopte hij het zwaard terug in de schede. En dit is dezelfde man die voor jullie zit. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft geen enkele straf voor hem vastgesteld. De naam van deze man wordt vermeld als Gharis bin Haris. Sommigen verwijzen naar hem als Gharik, terwijl anderen zijn naam als Gharis vermelden. Er wordt ook overgeleverd dat hij later de islam heeft aanvaard. Hoewel sommige verslagen erop wijzen dat hij zich officieel niet bij de islam heeft aangesloten, hij beloofde echter wel dat hij zich nooit meer tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zou verzetten. कहते हैं एक तो नाम गौरक था बाद ने गवैरस Er is nog een ander incident vastgelegd in de geschiedenisboeken, waarin een zwaard werd geheven tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Dit gebeurde door toedoen van een man genaamd Dusur. Sommige geleerden zijn van mening dat beide incidenten naar dezelfde gebeurtenis verwijzen, terwijl anderen beweren dat het afzonderlijke gebeurtenissen waren. Het incident met Dusur zou hebben plaatsgevonden in het 3e jaar na de Hijra, bij terugkeer van de expeditie van Zi Amr of de campagne tegen Banu Ghatfan. बाद उलमा ने इन दोनों वाक़यात को एक ही वाक़या बयान किया Er wordt verteld dat toen de ongelovigen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam alleen zagen rusten, zij hun leider Dusur benaderden, die bekend stond om zijn moed, en zeiden: nu is het jouw kans. Mohammed sallallahu alaihi wasallam ligt helemaal alleen. Het is nu jouw taak om deze taak uit te voeren. In één overlevering wordt vermeld dat toen Dusur de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam alleen zag, zei hij tegen zichzelf: als ik Mohammed sallallahu alaihi wasallam op dit moment niet dood, mogen Allah mij vernietigen. इस वक्त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल तन्हा लेटे हुए हैं अब ये तुम्हारा काम है कि इनसे निपट Met deze intentie trok hij zijn zwaard en liep naar voren totdat hij naast de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stond. Toen riep hij plotseling: vertel mij nu, of zei hij: wie zal u vandaag redden van mijn hand? Met volmaakte kalmte en tevredenheid antwoordde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: Allah zal mij tegen jou beschermen. Hierop viel Dusur op de grond en gleed het zwaard uit zijn hand. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam greep onmiddellijk het wapen en zei: मुखातिब करके कहा आज या ये कहा कि अब इस वक्त आपको मेरे हाथ से कौन बचा vertel me eens, wie zal jou tegen mij beschermen? Hierop zei Dusur: niemand kan mij nu redden. Ik getuig dat er niemand waardig is aanbeden te worden behalve Allah. En Mohammed sallallahu alaihi wasallam is de boodschapper van Allah. Hij zei: bij God, ik zal nooit meer mensen tegen u verzamelen. अब तुम्हें मुझसे कौन बचाएगा इस पर दसूर ने कहा ला अहद कोई भी नहीं मुझे तो Dit was de gelofte die hij deed. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf hem datzelfde zwaard. Volgens een overlevering wendde Dusur zich tot de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zei: bij Allah, u bent beter dan ik in het tonen van vriendelijkheid. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: ik heb meer recht dan jij om vriendelijk te zijn. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तलवार उसी को नायत फरमा दी और एक रिवायत में है कि दसूर आपकी तरफ मुतवज्जे होकर अर्ज करने लगा
Dusur keerde terug naar zijn volk, maar hij was compleet veranderd. Hij predikte onder zijn volk. Dusur vertelde over wat hem was overkomen en hoe hij was gevallen. Hij beschreef het incident waarbij hij viel als volgt. Ik zag daar een lange man. Toen ik daar stond met het zwaard in mijn hand, zag ik dat er een heel lange man aankwam en hij duwde mij, waardoor ik op mijn rug viel. Op dat moment wist ik dat dit geen man was, maar een engel. कि मेरे साथ क्या हुआ था, किस तरह मैं गिर गया। वो गिरने के वाक़ये को इस तरह बयान करता है। En dus op datzelfde moment verklaarde ik dat niemand het recht heeft om aanbeden te worden behalve Allah. En Mohammed sallallahu alayhi wasallam de boodschapper van Allah is. Hij zegt bij Allah, ik zal nooit actie tegen hem ondernemen. Daarna begon hij zijn volk op te roepen tot islam. Dit is een andere manier waarop dit incident is vastgelegd. Op hetzelfde moment vond er ook een incident plaats met een vogel. Hazrat Jabir vertelt, wij waren bij de heilige profeet, sallallahu alayhi wasallam. Een van de metgezellen kwam met een babyvogel en de heilige profeet, sallallahu alayhi wasallam, hield hem in de gaten. De moeder of vader van de vogel, een van hen of zowel de moeder als de vader, of slechts één van hen, liet zich vallen voor de metgezel die zijn kind had genomen. De grotere vogel, die of de moeder of de vader was, kwam en liet zich vallen voor de metgezel die zijn kind vasthield. Hij zegt, ik zag dat de mensen verbaasd waren. Ze waren verbijsterd over wat deze vogel ertoe had gebracht, om zelf te komen en zich neer te zetten. De heilige profeet, sallallahu alayhi wasallam, zei, je bent verbaasd waarom deze vogel hier is gekomen en zijn leven gaf voor zijn kind. Jij hebt zijn kind meegenomen en het is hierheen gekomen om zijn kind te redden. बड़ा बुलंदा था माँ या बाप में से। तो कहते हैं कि मैंने लोगों को देखा, वो इससे ताज्जुब कर रहे थे, बड़े हैरान थे। De heilige profeet, sallallahu alayhi wasallam, zei bij Allah, jouw Heer heeft nog meer barmhartigheid voor u dan deze vogel. Allah de Almachtige toont nog meer genade dan de manier waarop deze vogel uit medelijden met zijn kind opkwam. Onder deze wonderen wordt een incident vermeld over de genezing van een kind dat door waanzin was getroffen. Hazrat Jabir vertelt, wij vertrokken samen met de heilige profeet, sallallahu alayhi wasallam, voor de expeditie van Zaturika. Onderweg bracht een Bedouinenvrouw haar zoon mee en zei, o boodschapper van Allah, sallallahu alayhi wasallam, dit is mijn zoon en Satan heeft hem overwonnen, wat betekent dat hij soms waanzin aanvallen had. De heilige profeet, sallallahu alayhi wasallam, opende zijn mond en plaatste zijn speeksel erin en zei, o vijand van Allah, ga weg. Dit was het gebed dat hij uitsprak. Ik ben de boodschapper van Allah. Hij herhaalde deze woorden 3 keer en zei toen, neem dit kind, hij zal nooit meer aan dezelfde kwaal lijden. आपने इसका मुंह खोला और उसमें लुआब डाला। Er is een incident waarbij 3 struisvogeleieren gezegend werden. Hazrat Jabir vertelt, tijdens de expeditie van Zaturika bracht Urwa bin Zaid Harisi 3 eieren, die op de plaats lagen waar struisvogels eieren leggen. De heilige profeet, sallallahu alayhi wasallam, zei, o Jabir, breng de eieren en kook ze. Ik kookte ze बरकत का वाक़या का एक जिक्र है। en deed ze in een kom. Toen zocht ik naar brood, maar ik kon er geen vinden. ग़ज़वा ज़ातुर्रिक़ा में उल्वा De heilige profeet, sallallahu alayhi wasallam, en de metgezellen begonnen de eieren zonder brood te eten, totdat ze verzadigd waren, dat wil zeggen tot ze genoeg gegeten hadden, en de eieren bleven in de kom, precies zoals ze aan het begin waren. Daarna aten vele metgezellen ervan, en daarna gingen wij verder. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा Bij deze gelegenheid wordt ook melding gemaakt van een incident met een kameel, die een klacht indiende tegen de eigenaar. Hazrat Jabir vertelt, we keerden terug van de expeditie van Zaturika en we kwamen bij Harra aan, toen er een kameel aankwam rennen en begon te brabbelen. De heilige profeet, sallallahu alayhi wasallam, zei, weet je wat deze kameel heeft gezegd? Deze kameel klaagde over zijn eigenaar tegen mij. Jarenlang heeft zijn eigenaar hem laten werken. En nu is hij van plan om hem te slachten. O Jabir, ga naar zijn eigenaar en breng hem naar mij. Hazrat Jabir zegt, ik zei dat ik niet wist wie de eigenaar was. De heilige profeet, sallallahu alayhi wasallam, zei, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम जानते हो कि इस ऊँट ने क्या कहा है? ये ऊँट अपने आप de kameel zal je naar zijn eigenaar leiden. Laat de kameel maar gaan, hij zal naar zijn eigenaar gaan. Dus de kameel leidde mij naar zijn eigenaar. Hazrat Jabir zegt, ik bracht de eigenaar naar de heilige profeet, sallallahu alayhi wasallam. और इसको मेरे पास लाओ। मैंने अर्ज़ किया, और जाबिर कहते हैं मैंने अर्ज़ किया कि मैं तो इसको
En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam sprak met hem over de kameel. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: verkoop deze kameel aan mij. En zo verkocht de eigenaar de kameel aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die hem liet grazen in de wildernis. Op deze gelegenheid is er ook een incident waarbij de kameel van Hazrat Jabir verloren ging. Hazrat Jabir vertelt: in de duisternis van de nacht raakte mijn kameel verdwaald. Ik kwam langs de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en hij vroeg mij wat er gebeurd was. Ik antwoordde: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, mijn kameel is verdwaald. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: je kameel is op die en die plek, ga hem halen. Ik ging die kant op, maar ik vond de kameel niet. Ik keerde terug en zei hetzelfde, waarop de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam mij hetzelfde antwoord gaf. Hij zegt: ik ging terug, maar ik vond de kameel niet, dus keerde ik terug. Hierop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uit vriendelijkheid: kom met mij mee. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ging met mij mee totdat we bij de kameel kwamen en hij gaf hem aan mij. Er is ook een incident met betrekking tot zijn vermoeide kameel. Over deze strijd vertelt Hazrat Jabir bin Abdullah: ik vergezelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Mijn kameel werd traag en uitgeput. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam naar mij toe en vroeg: Jabir? Ik antwoordde: ja, o heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. इनके सुस्त ऊँट का भी एक वाक़या मिलता है। Hij vroeg: wat is er aan de hand? Ik antwoordde: mijn kameel is traag geworden en uitgeput en ik ben achtergelaten. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam steeg van zijn rijdier af en vroeg: heb je water? Ik antwoordde: ja. Ik bracht hem een kom water. Hij blies in het water en sprenkelde het op de kop, de rug en de bult van de kameel. Toen vroeg hij om een stok of een staf. और वो थक गया और मैं पीछे रह गया हूँ। आप अपनी सवारी से उतरे। Ik gaf hem mijn staf, of misschien zei hij: ik sneed een stok van een boom af en gaf die aan hem. Niettemin porde hij de kameel ermee. आपने इसमें फूंक मारी और इस ऊँटनी के सर और कमर पर छिड़क दिया और उसकी पीठ पर भी छिड़क दिया। En trok het voorzichtig met zijn staf voort en gaf toen de opdracht: beklim het. Ik besteeg de kameel en merkte dat hij zo energiek was geworden dat ik het moest beletten, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te overtreffen. Hij vervolgt met te vertellen: terwijl ik met hem reisde, begon de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een gesprek met mij en vroeg: ben je getrouwd? Ik antwoordde: ja. Hij vroeg: een maagd of een weduwe? Ik antwoordde: een weduwe. Hij zei: waarom ben je niet met een jonge maagd getrouwd? Zodat jullie speels van elkaars gezelschap konden genieten. Ik antwoordde: ik heb zussen. De vader van Jabir was de marteldood gestorven in de slag bij Ohud en liet 7 dochters achter. मैंने अर्ज़ किया जी हाँ। तो फरमाया कुंवारी से या बेवा से? मैंने अर्ज़ किया बेवा से। फरमाया नौजवान। Jabir zei: ik heb zusters en ik dacht eraan om met een vrouw te trouwen die hen zou troosten, hun haar zou kammen, dit wil zeggen voor hen zou zorgen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf toen het advies: je bent bijna thuis. Als je thuis komt, handel dan wijs en voorzichtig. Toen vroeg hij: wil je mij je kameel verkopen? Ik antwoordde bevestigend. जो उनकी दिलजोई करे और उनकी कंगी चोटी करे। Hij kocht het van mij voor 1 okia zilver. Toen bereikte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Medina voor mij en ik arriveerde de volgende ochtend. Toen ik de moskee binnenkwam, vond ik hem bij de ingang. Hij vroeg: ben je net aangekomen? Ik antwoordde: ja. Hij gaf de opdracht: laat je kameel achter en ga naar binnen om 2 rakaat van het gebed te verrichten. Dus ik ging naar binnen en bad. Hij zei toen tegen Hazrat Bilal: weeg 1 okia zilver voor hem af, wat de overeengekomen prijs voor de kameel was. Hazrat Bilal woog het zilver af en gaf mij zelfs een beetje extra. Toen ik vertrok, zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: breng Jabir terug naar mij. Ik dacht bij mezelf: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zal mijn kameel teruggeven en niets zal mij meer teleurstellen dan het terugnemen ervan. Maar hij zei: neem je kameel terug en houd ook de betaling. In tegenstelling tot de verwachtingen van Hazrat Jabir हज़रत बिलाल ने तोल कर मुझे दे dat hij de kameel zonder betaling zou teruggeven, gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem de opdracht zowel de kameel als het geld ervoor te houden. Hij heeft het geld niet teruggevraagd. ऊँट वापस कर देंगे और मुझे इस वापसी से बढ़कर और कोई बात नापसंद न थी। आपने फरमाया अपना ऊँट भी ले लो और इसकी कीमत भी अपने पास रखो।
Er is nog een wonderbaarlijk incident betreffende een overvloed aan water uit een kleine hoeveelheid. Hazrat Jabir vertelt, tijdens dezezelfde strijd heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam mij ooit opgedragen. O Jabir, roep de mensen op om wassing te doen. Ik riep luid, luister naar mij, verricht de wassing, wassing, wassing. Na deze aankondiging heb ik de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam geïnformeerd. Er is geen druppel water in de karavaan. Hij gaf de opdracht, ga naar die en die Ansari en kijk of er water in zijn waterzak zit. Ik ging en vond een klein druppeltje bij de mond van de zak. Zo schaars dat het geabsorbeerd zou worden als het op droge grond zou worden gegoten. Het was zo weinig dat het bijna niets was. काफले में पानी का कतरा भी नहीं पाया। इस वक्त तो पास हमारे आपने फरमाया कि फलां बिन फलां अंसारी की तरफ जाओ। Daarom kwam ik naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zei, O profeet van Allah sallallahu alaihi wasallam, er zit nauwelijks een druppel in de waterzak. Als ik het uitgiet, zal de droogte van mijn huid het absorberen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde, breng het naar mij. Ik bracht het en hij nam het in zijn hand, begon iets te reciteren en ik weet niet wat hij reciteerde. En toen kneep hij zachtjes in de waterzak. Daarna gaf hij mij de instructie, breng een grote kuip. तो इसका खुश्क हिस्सा उसे पी जाएगा। आपने फरमाया उसे मेरे पास लाओ, मैं उसे आपके Ik zette de kuip voor hem neer. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam plaatste zijn handen in de kuip en spreidde zijn vingers wijd uit en strekte toen zijn handen uit naar de bodem van de kuip. Hij spreidde eerst zijn handen erover en reikte toen naar de onderkant. Toen zei hij, Jabir, giet water over mijn hand en reciteer Bismillah. En gaf hem de opdracht om al het water dat er was over zijn handen te gieten. Ik deed dit en na het reciteren van Bismillah और इस तरह फैलाया और अपनी उंगलियों को शादा किया, यानी कि यूं हाथ फैला दिए टब में। zag ik hoe het water begon te stromen tussen zijn vingers als een fontein en de kuip volledig vulde. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf toen de opdracht, O Jabir, roep iedereen die water nodig heeft. De mensen kwamen, dronken hun buik vol en werden volledig verzadigd. Ik vroeg, is er nog iemand die water nodig heeft? Toen iedereen verzadigd was, haalde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn hand van de kuip, die nog steeds vol water zat. आपने फरमाया, ए जाबर, हर उस शख्स को पुकारो जिसे पानी की ज़रूरत है। वो कहते हैं, Over de wonderen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zegt de beloofde Messias. Op een bepaald niveau van goddelijke gemeenschap is een mens soms in staat een kracht te tonen die zijn vermogen te boven gaat. Kracht die in goddelijke kleur is gekleurd. Tijdens de slag bij Badr gooide onze leider en meester, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, een handvol kiezels naar de ongelovigen. Niet vergezeld door een gebed, maar door zijn eigen spirituele kracht. अमूर सादर होते हैं कि जो बशरियत की ताकतों से बड़े हुए मालूम होते हैं और इलाही ताकत का रंग अपने अंदर रखते हैं। Die handvol kiezels kregen goddelijke kracht en veroorzaakten zo'n buitengewone impact, dat er geen enkele soldaat in het vijandelijke leger was wiens ogen niet verblind werden. Een gevoel van hulpeloosheid en wanhoop overviel hen, dat ze zinloos op de vlucht sloegen. Het is dit wonder waar Allah de Almachtige naar verwijst in het volgende vers. मुखालिफ की फौज पर ऐसा खारिक आदत उसका असर पड़ा, وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى. उसका असर न पहुंचा हो। Dat wil zeggen, toen je die handvol wierp, was jij het niet, maar God de Almachtige. Met andere woorden, de verborgen kracht van God trad in werking. Geen enkele menselijke kracht zou dit kunnen veroorzaken. Op dezelfde manier heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nog een ander wonder verricht, namelijk het splitsen van de maan, uitgevoerd door dezelfde goddelijke kracht. Het werd niet vergezeld door enige gebed. Het gebeurde enkel en alleen door zijn vinger naar de maan te wijzen, die vervuld was met goddelijke kracht. Er zijn nog veel meer wonderen die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft verricht, puur met zijn kracht, en die niet vergezeld waren van enige gebed. Bij vele gelegenheden vermenigvuldigde hij het water zoveel door zijn vingers in een kopje water te dopen, dat het hele leger, hun kamelen en paarden ervan dronken, en toch werd de oorspronkelijke hoeveelheid water niet verminderd. Bij vele gelegenheden legde hij zijn hand op 3 of 4 broden en stilde de honger van duizenden. Bij sommige gelegenheden zegende hij een kleine hoeveelheid melk met zijn lippen, en een groep mensen dronk eruit en werd verzadigd. Bij sommige gelegenheden maakte hij water uit een put met brak of zout water zoet.
door er zijn speeksel in te doen. Bij sommige gelegenheden genas hij ernstig gewonde mensen van hun verwondingen, door zijn handen op hen te leggen. Bij sommige gelegenheden verving hij de oogpollen van mensen die waren uitgevallen als gevolg van een verwonding die in de strijd werd opgelopen en genas hen met de zegeningen van zijn hand. Op deze manier deed hij nog veel meer dingen door zijn persoonlijke kracht, waarachter een verborgen goddelijke kracht werkte. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa barik wa sallam innaka hamidun majid. लड़ाई के किसी सदमे से बाहर जा पड़े थे, अपने हाथ की बरकत से फिर दुरुस्त कर दिया। ऐसा ही और भी बहुत से काम अपने ज़ाती इक़्तिदार से किए, जिनके साथ एक छुपी हुई ताकत इलाही मखलूत थी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मदिन व बारिक व सल्लम इन्नका हमीदुम मजीद। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.